cadeau. En if je hoort kers, Jan of cadeau. Jan die dibri. Ite onder invloed of je aan beki die dibri. Hoe ben je dat die? Ik ga het lezen. Cadeau wani make them konsabi that kudu for that glory for that kibiritori disi na midri for them heiden suma. Cadeau wan make usabi mingri de heiden suma. Dat we 450 jobo kers. We 450 jobo out opnieuw. Wat aan of cadeau? Aan of cadeau? Kers aan of cadeau? We taken, we make hem bekend. IUIC, Suriname en wereldwijd make hem bekend. Kers aan of cadeau? Nou, die dibri. En you just 50 man voor pastor no one leer you as anati. We uno oké you wel. Want de man dat na oplichters. We oké you wel. Dat kers aan of cadeau.